Ali Hassan is 4 oud en is bijna in Nederland. Hij wil net naar Afghanistan. Ik wil in deze school blijven. Bij al je vriendjes en vriendinnetjes. Ja. Vind je het hier leuk? Ja. Een klasse verderop zit broer Ali Abbas. Hij is zonier en is heel druk aan het werk in groep 4. Aan het rekenen. Is het moeilijk? Nee. Kun je dat heel goed? Ja. Je hebt van het zomer gehoord dat je in Nederland mag blijven. Hè? Wat vind je daarvan? Leuk. Waarom wilde je graag in Nederland blijven? Dat het leuk is. Omdat het ook de leuke klas is. Verleden jaar water een sponsorloop houden in het dorp om geld op te helpen voor een nieuwe asielprocedure. Daar die een echte klasgenoot nog mee. En het had dus vertutten die. Rondjes lopen. En toen kreeg je elk rondje een stempel. En dan kon je 20 stempels en ik heb alle 20 gehaald. En het heeft zin gehad, hè? Ja. Want Ali Abbas mag blijven. Ja. Wat vind je daarvan? Leuk. Waarom? Gewoon. Dan kan ik nog altijd met hem spelen. En nou heb je van het zomer, hebben jullie gehoord dat jullie mogen blijven en toen mocht je ook iets ophalen, hè? Wat kon je ophalen? Een pasje. En wat is dat voor pasje? Een pasje van dat je overal mag heen, maar niet naar Engeland. Verder heb je natuurlijk heel wiers mee, want op het moment dat wij en dat ze voort moesten, gingen we natuurlijk wel zoiets van, die ben we waarom naar toch dat onveilige Afghanistan. Nou, daar schrok me toch wel heel erg van. Dus wij zijn natuurlijk ook is het blij dat ze gewoon bloemen kennen.